Dit is de 4-jarige Jesse Luc uit Dokkum. Een tevreden en gewoon jonkje. Wat je net zegt is dat hij hartpatiënt is. Het nijs oer het besluit om de afdeling kinderhartchirurgie voor te halen in Grens rekt Jesse Luc zijn orden heel bot. Nou ja, dit hè. Dit, ja. Ja, daar schrik ik van. Ja, je wil er lulk om, je wil er emotioneel om. Als je er als ervaringsdeskundige naar denkt, als ouder van ben vervieren, dan slaat het nergens op wat ze bedenken. Wij vinden het UMCG een heel goed ziekenhuis en het is ook een van de beste ziekenhuizen van Nederland. Wat betreft kinderhartchirurgie. Dus voor u is het alles best genoeg. Centraliseren moet ten goede komen van de kwaliteit van zorg. Maar dat Leeuwen er ziet daar net. Boven dat is het voor de ouders zelfs ook een hele belasting om naar Utrecht te gaan. Troch de reistijd en haar 2 dochters thuis. Ja, dan zal hij minder beschikken kunnen over ouders. Maar het ook is minder moeilijk allebei dan in Utrecht reizen. Of een pakenbepper die even oerneemt, dat het even een luchtscheppen kist, even een blokje omkist. Bij acute zorg is Dokkum Grens nog correct het waan. Dat hebben ze alles ondervonden. Dan lijkt hier niet bij, die treft om haar zoon, die is net oké. En dan denk je, het is het hard. Door belst hier niet waar. Ja, we hebben bij hem een hartontdoening. Oké, wij komen er allemaal. Nou, in de ambu, wij maar beginnen. Ja, hij is in behandeling in Grens. Dan gaan we naar de Grens daar. Toen we het kantje woord. Zoek dan in Utrecht en matten, dan weet ik net dat zo'n jongen dan wel redt. Het centralisatie-effect had nevens haar een impact op een protemeesken om een hartpatiënt heen. Het treft net alleen het been en de ouders en het gezin, maar... Ja, ik alles eromheen natuurlijk. Het treft de hele familie. Ja. Ja.